drummetje spelen. Zo, Wasstraat nummer 3. Naar de Wasstraat. Het is een beetje druilerig weer. Het is mistig. Ik ben blij dat we niet in de ochtend hoefden te gaan. Want dan hadden we waarschijnlijk hadden onze kijkers achter ons helemaal niks gezien. Ja. Online magazines. Ik heb gisteren een artikeltje gepubliceerd op Frankwatching, ja, daarover. Dat had je gelezen? Ik heb dat helemaal gelezen. Okay. Twee keer zelfs. Oh ja, je had hem al gelezen. Ja, dat is een goed artikel. Wat vond je ervan? Ja. Hij was technisch. Ik had heel erg de neiging om daarna te zeggen van, oké, maar er zijn nog zoveel dingen die we nog niet, die nog niet heb gezegd over online magazines. Oh ja, tuurlijk. Dat ik denk, ja, van, daar moeten we meer mee. Ja, dus ik wilde gelijk gaan aanvullen. Dus ik heb nu de neiging om ook me aan te sluiten bij Frankwatching om ook een artikel te schrijven. Ja, moet je doen. Ja. Ja. Dat is een soort van serie. Eentweetjes. Ja. Maar het belangrijkste is, het komt er ook gewoon uit. Content is. Mag ik hierin? Nee, hè? Dat zie je niet. Nee. Nee, dan ga je heel snel ook mis. Nee. Content is heel erg belangrijk, dat kwam eruit. En dus eigenlijk het belangrijkste, dat is de kern. En de kijker, wat we vorige keer ook al besproken in de Wasstraat. Dus ja, de consument die bepaalt zelf wel hoe die dingen gaat consumeren. Dus ja, wees daarop voorbereid. Ja. Maak je content. Precies. En een heel belangrijk ding is ook van, je hebt geen controle erover hoe je kijkers jouw content bekijken. Nee. Dat willen we wel, maar dat hebben we niet. Dus ze kijken het op een klein scherm. Ze kijken het via RSS of ze kijken het via een Read It Later app. Ja, dus. En het belangrijkste daarin is ook eigenlijk de behoefte van de kijker om jouw content te lezen. Zeg maar, als mensen heel erg het heel belangrijk vinden om jouw verhaal of jouw video of wat het ook is, wil bekijken, dan gaat hij daar ook wel een vorm voor vinden. Dat is eigenlijk wat je met BitTorrent al ziet. Ja. Het is een heel erg ongemakkelijke manier om om dingen binnen te halen. Maar mensen doen het omdat ze het gewoon heel erg graag willen zien. Ja, precies. En ja, dat zal met alles zo zijn. Ik word hier ernstig. We gaan echt een doolhof in. Ik word ernstig in rondjes gestuurd hier. Dat is perfect. Misschien moeten we straks links gaan. Nee, ik ga zo gewoon eventjes de verkeersregel overtreden. Oh, oké. Ja, want anders komen we nooit bij de Wasstraat. Precies. En het is grappig genoeg, ik ben nu ook ik ben helemaal aan het inlezen op allerlei boeken over content. Ja. En ik ga die niet quoten, want dat is heel erg saai. Ja. Maar er zitten af en toe van die leuke dingetjes tussen, zoals dat je altijd, zeg maar, moet verplaatsen in de consument. Hè? Dus bij het schrijven van content moet je gewoon eerst bedenken van, wat wil mijn publiek eigenlijk? Ja. En dat zit hem in hoe je het aanbiedt natuurlijk, als primaire bron. Ja. En daar gaan we het straks nog over hebben van hoe wij onze video aanbieden. Maar ja, dat je daar eerst over nadenkt voordat je begint. En niet zomaar een beetje lukraak content loopt te maken. En dat is helaas wat een heleboel bedrijven nu ook doen. Die merken uit de SEO-hoek, merken ze van, cool, dus als wij verhalen schrijven over onderwerpen die enigszins te relateren zijn met onze producten of met ons wat we doen, dan kunnen we, dan winnen we SEO en dan gaan we plots relevant zijn en dan gaan klanten bij ons boodschappen doen. Ja.
En dat is niet zo. Dat is zeg maar, ja, inderdaad, dan krijg je SEO. Maar de klanten die hebben, dat zijn consumenten, dat zijn slimme dieren. Even die... voor de duidelijkheid, SEO is zoekmachine optimalisatie. Ja, precies, excuus. En dat kan heel handig zijn, namelijk, of dat, het is een belangrijk onderdeel van content, dat het ook gevonden kan worden via zoekmachines. Ja, heel belangrijk. Maar het wordt wel eens te belangrijk gevonden. Dus het wordt wel eens als prioriteit nummer 1 gebruikt. Ja. Dus dat je dat alles draait om zoekmachine optimalisatie. En dan krijg je vaak hele rare content. Ja, dan gaan ze bijvoorbeeld expres spelfouten maken, zodat je ook gevonden wordt op alternatieve schrijfwijzen. Ja. Dat komt natuurlijk de kwaliteit van de content niet ten goede. Ja, je wordt wel gevonden, maar je ziet eruit als een amateur. Ik geloof dat dat inmiddels ook niet meer werkt. Wel, Google is inmiddels slim genoeg om alternatieve schrijfwijzen te herkennen. Ja. En betere suggesties te geven. Ja, en dat maakt het haalt het vertrouwen er ook uit. En dat heeft Google natuurlijk ook goed ondervangen. Die zegt ook zo van, ja jongens, als wij dit soort links ook gaan belonen met een hoge ranking, dus dat ze hoog in de lijst komen, dan doen we ons eigen product, hè, dat mensen veel gebruik maken van het internet, doen we tekort. En dan kunnen wij ook geen relevante... Dan gaan mensen denken van, ja, ik ga het niet op Google zoeken, want daar krijg je toch eerst de 4 pagina's kruft. Ja, en, nou ja, dat zie je trouwens wel. De zoekresultaten worden er niet echt beter op, vind ik. Nee, hoor. Nee, helemaal niet. Nee. Ja, en juist omdat dus die content... Er zijn dus op... voornamelijk in de lage lolenlanden, dus denk aan India. Maar ook in Amerika zijn er hele gebieden, steden die zich bezighouden met het schrijven van fluff-verhaaltjes, waarin de steekwoorden zitten. Dat heet content farms of content factories. Okay. En er worden alleen maar verhalen geschreven puur om een hit te krijgen. Ja, ja. Dus zeg maar, waar normaal een bedrijf zou zeggen van, oké, we gaan een leuk verhaaltje schrijven over onze producten en daar gebruiken we die steekwoorden zodat we gevonden worden door de zoekmachines. Is het nu zo, oké, we gaan gewoon willekeurige verhalen schrijven die relevant zijn, zogenaamd, maar in essentie helemaal geen toegevoegde waarde hebben op het internet. Zodat mensen er wel naartoe gaan en zodat we... Ja, dat langer duurt voordat ze doorhebben dat ze, content-wise genaaid worden. Oh. Daar heb ik zo ontzettend niks mee. Dat is echt... Dat gaat alleen maar over geld verdienen. Ja. Dat gaat helemaal niet over... Maar ja, kijk, het streven is op zich, en dat vind ik het grappige, het streven, de achterliggende behoefte, die is op zich wel oprecht. Zo van, oké, wauw, we komen erachter dat we content moeten maken en dat dat dus inderdaad ook karmapunten oplevert, zowel qua zoeken, maar ook mensen blijven hangen op onze website, want ze kunnen hele mooie dingen vinden op onze website. Ja. Maar dan pakken ze het zo aan dat ze dus in essentie slechte content maken. Wegwerpbare content en in principe het internet verstoppen met... Maar het is ook helemaal... Ze willen helemaal geen content aanbieden. Waar zij mee bezig zijn is advertenties verkopen. Dat is wat ze doen. En zij zijn alleen maar op zoek naar manieren om zoveel mogelijk advertenties te verkopen. Ja, nee, maar dat valt dus mee. Hè. Dus het zijn vaak niet de advertentieverkopers die het doen. Ja, die heb je ook. Ja. Hè, dus die soort van nep magazines op het internet zetten. En gewoon helemaal volhangen met Google Ads. Of gewoon echt hele artikelen van andere sites gewoon één op één kopiëren. Oh ja, rippen inderdaad. Dat gebeurt heel veel natuurlijk. Ja. Maar het zijn dus ook productbedrijven die dat doen. Dus op die manier in de kijker komen, omdat ze zogenaamd zichzelf positioneren als autoriteit, omdat er artikelen verschijnen over, weet ik wat, boormachines of huishoudartikelen of wat ook. Ja. Ja. En die bedrijven die hebben dan vaak toch de beste bedoelingen van, we willen onze boormachines. Ja, maar goed, goede content maken en geld verdienen kan natuurlijk prima samen. Ja, zeker. Ja. Dat is zelfs ook leuk. Het is natuurlijk tof als je daar gewoon je geld mee kunt maken. Ja. Maar ik moet niet... Ja. Ik vind het vooral jammer dat je daarmee het internet ook verstopt. Ja. Je verstopt mooie juweeltjes van content.
Gewoon hele grote bakken met zaagsel. Contentzaagsel. Maar goed, heb jij naar jouw idee, we teruggaan naar jouw artikel. Ja. Heb jij naar jouw idee daar ook nog goede reacties op gekregen? Voelen mensen zich aangesproken door je artikel? Weinig reacties. Meer reacties van leuk artikel of goed artikel. Mm-hmm. Ook reacties van, ja, hoe kan je het hier nou weer mee oneens zijn? Ja. Maar het zijn vaak die eye-openers die bij de mensen die zeggen, nou ja, vanzelfsprekend zijn. Maar bij een hele moment valt het toch echt heel erg, weten ze dat nog niet? Nee. Nee, zeker niet. Als je kijkt naar online magazines of naar magazines, oude papieren magazines, hoe die ermee omgaan, ja. Die zijn er echt duidelijk mee aan het, aan het worstelen van hoe hou je de oude kwaliteit vast die we willen, maar hoe verdienen we er genoeg geld mee om ook te kunnen, om die oude kwaliteit te kunnen blijven geven. Ja. Dat is lastig. Ja, je zoekt eigenlijk naar, zonder dus de analogie aan te gaan, hè, waar jij het over hebt. Dus dat je bladeren en dat dus er mooi en chic uitziet. Maar dat je wel een soort van de digitale variant van een glossy magazine gaat krijgen. Dus zeg maar dat het lekker voelt en dat je het gevoel hebt dat je iets duurs in je handen hebt. Ik denk dat waar ze vooral mee... Kijk, de kwaliteitsartikelen worden wel geschreven. Ja. En de reportages worden gemaakt en al dat soort dingen. Maar de vraag is, hoe verdienen ze er geld mee? Hè? Op papier is makkelijk. Je verkoopt een x aantal papiertjes en dan heb je genoeg verdiend. Ja. En dan kan je de volgende... Ja, je hebt een voorraad units. Maar op het web is dat gewoon iets lastiger, denk ik. Maar aan de andere kant denk ik ook van ja, die artikelen blijven voor altijd online staan. Dus je hebt ook langer advertentieinkomsten. Als je bijvoorbeeld uit meer advertentieinkomsten dan als je per uitgave werkt. Dus ik weet het niet. Ik heb weinig verstand van geld verdienen. Nee, maar dat klopt wel. En zeker... als je thematisch bezig bent, en dat zijn magazines heel vaak, kan je ook verwijzen naar andere artikelen en dus op die manier relevantie opbouwen. Hè? Ja. Dus zeg maar, dan is het artikel op zich heeft al waarde, maar alles wat erachter ligt, alle achtergrondinformatie, weet je nog dat ene event of weet ik wat, daar hebben we ook over geschreven. Precies. Dat biedt gelijk extra waarde. Online zijn artikelen echt zoveel handiger dan dat offline. Ja. Dat schrijf ik dus ook in het artikel van je hebt zo'n papieren magazine, dat wordt het nog echt als waardevol gezien. Maar dan heb je het gelezen en wat doe je er dan mee? Dan bewaar je het. Ja. Maar waarschijnlijk gooi je het gewoon weg, al is het na een jaar, als je het een jaar hebt bewaard. Ja. Dus die... je kan er niet over twitteren. Ik kan het niet delen. Ik kan er geen link naartoe sturen. Dus de hele waarde is gewoon weg. Nee, inderdaad. Dat is wat je nu ook ziet. Dat iedereen het ook op community gooit. Nee, die analogie die kan je niet toepassen op een magazine. Nee. Ja, tenzij je dus een vakmagazine hebt of iets dergelijks. Hè, dat je dagen of bijeenkomsten eromheen organiseert. Nou, dat kan nog eventueel. Maar ik snap ook niet zo goed waarom kranten en magazines hun artikelen niet gewoon online zetten. Waarom doe je dat niet? Want je kan namelijk... Een heleboel doen het natuurlijk wel, maar scherm het af. Ja, maar dat snap ik dus ook niet. Als een soort van archief waar je nog kan rondsnuisteren. Ze doen dat zodat de content niet gedeeld wordt. Ze willen dus niet dat het gedeeld wordt. Maar ik had dus een tijdje geleden dat ik een abonnement op de digitale NRC. En dat waren dan plaatjes van de... Van de tekst. Ja. Maar die kon ik dus wel delen, want dan sloeg ik gewoon het plaatje op en dan zette die ik op Dropbox. En dan kon ik op die manier de tekst delen voor mensen die
Ja, inderdaad, ja. Ja, ik geloof. Kunnen zien. Maar ik snap gewoon niet waarom je dat niet wilt delen. Waarom mensen er niet naar kunnen mogen linken. En dat heeft zoveel meer waarde. Ja. En niet alleen nu, maar het is ook voor langere termijn. Heel veel artikelen zijn gewoon volgend jaar nog steeds relevant of interessant. Ja. Ja, ik denk dat daar wel de scheidinglijn zit, hoor. Dus dat mensen de scheiding hebben tussen actualiteit. Hi. Eenmaal Polish wash, alsjeblieft. Het is moeilijk om je lach in te houden als je het bestelt. Weet je het? Kut. 10, 11... Nee, net te weinig. Oh, maar doe. Oh. Ja, ik heb het wel, maar ik wil van mijn kleingeld af. Oh, oké. Okay. Nou, ik betaal wel even met... Ja. Nee, niet. Ja. Ja, dank je. Met het raam dicht. Achter een andere Mercedes aan. Alleen die glimde al. Deze zal nooit glimmen. Nee. Wat een tof ding zeg. Hey, zullen we het eens hebben over de video problematiek die we hebben? Ja, video is duur. Dat is het. Ja, zeker in Nederland is het echt duur. Ja. Ik heb echt... Ik denk dat tussen Amerika en Nederland is een wereld van verschil qua kosten. Ik denk dat wat we eerst moeten zeggen is wat we willen. Oh ja, we willen video goed aanbieden. Op de beste manier. Ja. En op een toegankelijke manier. Dus we willen dat iedereen die video kan bekijken. Dus dat ik het kan bekijken met mijn flash player. Maar dat Vasilis met zijn alles blokkeren behalve WebM formats op mijn Firefox. Dat hij het ook kan bekijken. Ja. Precies. En dat ik het op mijn mobiel kan bekijken en dat iemand met een Firefox browser op zijn Android tablet, dat die het ook kan bekijken. Ja. En dat is moeilijk, want de meeste players die doen dat niet. Nee. Hey, YouTube doet het niet, Vimeo doet het niet. Ze hebben allemaal net niet. Ja. Het is technisch niet zo heel erg moeilijk, maar het probleem zit er meer in dat het wordt aangeboden, is het wat lastig. Dus je kan het, als je het zelf gaat hosten, is het makkelijk. Ja. Maar dat is heel erg duur. We hebben geen verdienmodel op de wasstraat. Dus dat is gewoon, wordt dan een iets te dure hobby. En het zit er voornamelijk in de hoeveelheid gigabytes die het kost. Ja. En millibytes, het lijkt meer lawaai te maken dan vorige keer. Inderdaad, ik dacht dat het veel lawaai maakte. Maar het is dus, omdat we hele lange video's hebben, van bijna een uur, heb je per video heb je het ongeveer over een gigabyte op hoge kwaliteit, maar een halve gig op lage kwaliteit. Dus het blijft gewoon heel erg veel. En elke keer als jullie kijken, dan hebben wij bij wijze van spreken een euro minder in onze persoonlijke portemonnee. Dus, we hebben nu besloten om het op Vimeo te gaan hosten. Ja. En het enige probleem met Vimeo is eigenlijk dat dus mensen met Firefox zonder Flash en Opera zonder Flash, dat zijn browsers, die krijgen de video niet te zien. En nee. Daar gaan we dus een fallback voor maken. Hebben we nu verzonnen. Dus mensen zoals ik met die configuratie... Het komt goed. Ja. En de mensen die nu dus de interactiviteit van de onderwerpenlijst missen. Dat klopt. We zijn er mee bezig. Alleen we moeten dus nu op een andere manier, omdat we een andere player hebben, moeten we op een andere manier gaan praten. Zodat dat werkt. Dat je erop klikt en dat je dan gelijk naar het juiste onderwerp springt.
Maar dat komt dus allemaal goed. En het belangrijkste is eigenlijk dat wij denken dat video is niet zomaar een pukkeltje op een website. Maar het moet ze maar deel uitmaken van alle kleine onderdeeltjes. Hè? De onderwerpenlijst, de tags, et cetera. Dat moet een soort van geheel vormen. Nou. We zijn alweer doorheen. Ja. En de ster staat weer vreselijk scheef. Ach, oei, oei, oei. Oh, jongens. Ja, er staat er echt een beetje sneu bij. Ja. Is die nou flexibel? Ja, er zit een veer onder, ja. Oké. Oh. Oh, ik zal gelijk even luisteren of we nog geluid maken. Sorry. Dat zal toch wel? Ja. Ja? Ja hoor. Geluid? Mooi. Ja, we nemen het nog op ook. Wat zit de mens nog meer? Zo, de auto is weer schoon. Ja. Even een mooie route terug verzinnen. Langs het Olympisch Stadion terug. Oh, dat is een hele goeie inderdaad. Ja. Okay. Overigens, we hebben nu allebei onze tracker aan staan. Onze GPS-tracker. Ja, dus de route die verschijnt als het goed is bij de video. Ja. Of het ook getimed is. Ja. Ja, kan ja, dat? Ja, die voor mij is getimed. Oh, een time tracker, ja. Oké, cool. Ja. We moeten even uitzoeken hoe dat gaat werken. Wellicht dat het pas volgende week wordt. Ja, inderdaad. De week daarna. Wij doen altijd ongeveer een halve week voordat het echt live staat. En we hebben natuurlijk ook allemaal ideeën. Nou, dat duurt nog maanden voordat alles live staat. Ja. Denk ik. Maar het komt wel hoor. Ik ben echt super tof. Ik ben super blij hoe het nu allemaal ontvouwt. Ja. Cool. Zullen we het over CMS'en gaan hebben? Ja, of misschien nog heel eventjes over de Creative Commons licentie die we hebben gekozen. Dat is even het laatste staartje. We vinden dus dat de content die wij maken, of tenminste, dat is heel eventjes vanuit mij. Ik zie het als een generator. Hè? Dus zeg maar, wat ik doe is, ik ben content creator bij Mirabeau. Dat is hoe ik mijn centjes verdien. En wat we hier doen, dat zie ik al zo van, nou, ik vind het fijn om die kennis te delen. Dus dat moet ook gratis en dat mogen jullie doen wat jullie willen. Dus we hebben een licentie daarvoor gekozen. En dat is dus Creative Commons licentie. En dat is, uit mijn hoofd is het Share Alike Non-Commercial uit mijn hoofd. Dat zou kunnen, ja. En dat betekent dat je er echt alles mee mag doen. Behalve als je de centjes mee gaat verdienen. Want dan willen we graag een deel daarvan. Ja. Of alles. Alles. Want zo gretig zijn we wel. Dus, als je denkt van, nou, ik wil dit delen met mijn vrienden. Of ik wil eigenlijk, ik vond één fragment hartstikke leuk. Pak die video beet, knip hem helemaal aan gort. En deel het vooral met vrienden. En zit er een linkje bij naar ons. Of, je vindt de layout van onze site lelijk. Dan maak je een betere layout. Ja, heel graag. Dat kan ook. Ja. Of als je een remix wil maken, waarin we alles in slow motion of achterstevoren zeggen, vooral doen. Ja. Misschien moeten we de site ook als JSON aanbieden. Oh ja, goed idee. Ja. Ja. Want dat kunnen we. Ja. Alright, CMS'en. Dat was wel een goed onderwerp inderdaad. Ja, content management. Wat je ziet met content management systemen. Is dat ze niet doen wat ze zouden moeten doen, namelijk het managen van content. Dat doen ze op zich wel, maar wat ze vooral doen is het managen van layout. Daar houden ze zich mee bezig. En dat is nou juist iets wat je niet vanuit een CMS moet doen, want dat is iets heel anders en het is ook veel te complex. Ja, de meeste mensen snappen dat niet. Mensen die content maken, die snappen helemaal niet hoe je dingen moet vormgeven. Die moeten zich ook niet met layout bezighouden, die moeten zich met de betekenis van de content bezighouden. Precies. Dus wat je ziet in heel veel van die CMS'en is dat ze een what you see is what you get editor aanbieden. Waarin de editors de teksten plakken en dan kunnen ze kopjes, kunnen ze bold maken. En op die manier kunnen ze de tekst mooi opmaken. Ja. Maar dat is nou juist niet waar tekst content editors zich mee bezig moeten houden. Je moet zich niet bezighouden met...
met de layout van de tekst, die moeten zich bezighouden met de betekenis van de tekst. Dus die moeten zeggen van, oh, dit is een kopje. Wat voor kopje is het? Het is een H1. Nou, dan maken we er een H1 van. In plaats van, dit is een kopje wat bold moet zijn en italic. Ja. H1 moet... is de grootste header die je kan hebben in HTML. Ja. Daar moeten ze moeten zich met de structuur van de content bezighouden en niet met hoe het eruit ziet. Want hoe het eruit ziet, dat weet je namelijk niet. Als jij gaat zeggen, het moet bold zijn en ik bekijk het op mijn op een eigen RSS-reader, waarin ik heb gezegd van alles wat bold is, dat wil ik graag italic. Dan ziet het er italic uit. Dus die toegevoegde waarde die CMS'en geven. Hè, ze zeggen van we hebben een what you see is what you get editor. Ja. Dat is helemaal geen toegevoegde waarde. Dat is alleen maar een beperking. En een ernstige beperking ook. Het is echt. Het is vooral ook een redactionele beperking, denk ik. En mensen die verwachten ook zo van, hey, maar ik heb dit toch bold gemaakt. Hoe kan het dat op de website dat het dan helemaal rechts uitlijnt of weet ik veel wat. Ja. Dus ze zijn niet alleen. Wekken ze een verwachting van, oh, ik heb het, het ziet er prachtig uit in mijn editor, ik publiceer het en het ziet er plots in crappy uit. Ja, dan heb je... Nou, een ander punt is ook dat als de HTML goed is, hè, dus als je een gestructureerde content hebt, dan kan je die ook veel mooier stijlen, echt veel consequenter stijlen. Ja. Dus dan kunnen vormgevers, dus hè, mensen die hun beroep hebben gemaakt van het mooi maken van dingen, die kunnen dan de boel echt mooi maken. Terwijl als je what you see is what you get editors gebruikt, dan kan dat niet meer. Dan ga je namelijk de vormgeving overlaten aan mensen die er helemaal niet voor getraind zijn. Ja. Heel erg slechte habit. En dat is al jaren is dat zo en dat verandert maar niet. En dat moet echt veranderen. Maar het wordt alleen maar erger. Want wat je nu ziet is dat... Oh. Die staat op de film. Wat je nu ziet is dat CMS'en zichzelf gaan bezighouden met de complete layout van de site. Dus die gaan het aan content editors overlaten om te bepalen waar delen van de content komen te staan in templates. Ja. Op bepaalde devices, op bepaalde... Dat vanuit het CMS wordt geregeld en dat is... Ja, zal ik je wat vertellen? Dat komt uit de perswereld. Hè? Dus mensen die fysieke magazines maken of kranten drukken, et cetera. Ja. En die de grote bedrijven, want we hebben het over bedrijven die CMS'en kunnen kopen van een paar ton. Hè? Ik bedoel, WordPress heeft ook what you see is what you get. Maar daar is de vormgever of degene die de layout heeft gekozen, is vaak ook degene die de artikelen schrijft. Dus op klein niveau is het misschien, het probleem is even erg, maar... kan je er bijna niet omheen dat je ook wat opmaak wil bepalen op een of andere manier. Ja. Maar die grote bedrijven, die hebben dus vaak ook kranten of magazines als klant, maar ook bedrijven als een boormachinefabriek of weet ik wat, willekeurige andere bedrijven die geen professionele redactie hebben. Daar gaat het dus mis. Ja. Mensen gaan... Ja. Zelf lopen klooien, gaan vragen aan bedrijven die websites implementeren om bepaalde layout te maken zodat ze zelf kunnen spelen daarmee. En daar gaat het, op die manier krijg je dus een ongebalanceerde website. Ja, je gaat uit, ze gaan uit van een super professionele redactie. Ja. De meeste bedrijven, sites hebben dat gewoon niet. Nee, dat zijn. Dat, ja. Het is niet moeilijk hoor, maar je moet er aandacht aan besteden. En dat merk je niet alleen bij de keuzes die mensen worden gegeven. Dus zeg maar, wat wordt de indeling van de website? Maar de indeling, ook, die kracht geef je nog steeds. Maar ja. Daar moeten mensen over nadenken, niet over hoe het eruit ziet. Nee, inderdaad. Ja. En over de hiërarchie, daar gaat het om. Dat is wat belangrijk is. Ja. Dat is ook het enige wat je weet over je content. Van wat is de hiërarchie? En je weet dus de lineaire volgorde van hoe de bezoeker jouw content krijgt te zien. Maar ja. Je weet niet de layout. Daar heb je gewoon helemaal niks over te zeggen. Dat weet je niet. Dat is ook niet belangrijk in principe. Nee. Dat lineaire aspect, dat is misschien hetgeen wat nu misschien een beetje minder wordt. Want je hebt ook stukken content die niet lineair zijn. Dat mensen zelf mogen kiezen wat voor hun belangrijk is. Ja. Dus de consument bedoel ik. Ja.
bezoeken. Ja, inderdaad. En, maar wat zou dan de oplossing zijn? Hè? In plaats, ik bedoel, we hebben nu problemen neergezet van geen Weezywick editors eigenlijk. Ja. Want dat is alleen verwarrend voor de redactieleden. Die hebben daar een verwachting over. Ja. Dus, maar wat zou je dan moeten gebruiken? Je hebt WYSIWYM editors. What you see is what you mean editors. Mm-hmm. Dat, en daarin ga je dus aan stukjes tekst ga je waarde toekennen. Ga je zeggen van nou, dit is een headertje, dit is een paragraafje, dit is een ordered list, dit is een unordered list. Ja. En dan hou je dus niet bezig met de, hoe het eruit ziet, maar je houdt je bezig met de betekenis van wat is dit voor element. Die bestaan, alleen die worden dus niet standaard geïmplementeerd in CMS'en. En er wordt dus zelfs gezegd, nee, als we namelijk een andere teksteditor gebruiken, dan raken we bepaalde core functionaliteit van het CMS kwijt. Zoals dat je bijvoorbeeld een link kan toevoegen vanuit het CMS. Ah. Dat dan niet meer zou werken. Dus verwijzen naar andere pagina's binnen hetzelfde. Binnen hetzelfde, ja, dat kan je dan via een wizard doen of zo. Ja. En dat werkt dan niet meer. En dat is de reden, in ieder geval dat is mij verteld, dat is de reden waarom het niet geïmplementeerd wordt. Waarom andere text editors niet zomaar geïmplementeerd worden. Ja. Maar ik denk dus dat het een. Ik vind het een verkeerde dat we onze klanten verkeerd informeren. Dat dus de bedrijven die een CMS kopen, dat die verkeerd geïnformeerd worden. Ja. En die krijgen features verkocht wat helemaal geen features zijn. Dat zijn namelijk beperkingen. En, ja, want je met een WYSIWYG editor beperk je ook de vormgever in principe. Ja. Want die krijgt ze van, je hebt een kopje, je hebt een datum en dan heb je een blob waar van alles kan gebeuren. Ja. En vervolgens heb je de footer. Ja. Ja, dat is absurd. Je wilt eigenlijk als vormgever weer je daar helemaal wild mee kunnen gaan. Ja. Wordt het een voormalig collega van ons, die had het op een gegeven moment over de heel mooi vormgegeven artikelen die je in magazines vindt. Hè? De spreads met grote visuals en een mooie tekst die er overheen zit op de juiste plek, et cetera. Ja. En dat kan niet meer gemaakt worden, omdat WYSIWYG editors enorm goed in het eten kan. Maar sterker nog, we hebben een tijdje geleden hebben wij een online magazine gemaakt met Mirabeau. Ja. En daar hadden we. Er was echt, de layout was prachtig. De ontwerpen waren fantastisch. En dat was met behulp van goede gestructureerde content en goede CSS. Zag het er echt heel erg mooi uit. Ja. Had het echt een beetje die magazine look met een eerste letter die inspringt. Dus een grote eerste letter. En allemaal echt hele mooie vormgevingsdingen. Ja. Hanging punctuation. Echt mooie dingen. Mooi. Ja. Maar het CMS kon dat niet. Want er zat een what you see is what you get editor in. Dus de content die eruit kwam, dat was gewoon allemaal willekeurige rommel. Ja, dingen. Ja. En dat kan je niet vormgeven. Dus dat was vormgegeven door de text editors. Het zag er niet uit. Nee. Echt zo ontzettend zonde. Zo jammer. Ja. Ja, je krijgt twee frustraties dan. De editors die blijkbaar niet de controle kunnen uitoefenen die ze willen. Ja. En maar ook de vormgevers die enorm teleurgesteld worden. Want ja, het zal nooit zo worden als het ontworpen is. Terwijl het kan, hè? Het kan. En daar zit hem de kneep. En dan vraag ik me af, wat is dan belangrijker? En ik denk dat het uiteindelijke resultaat, de goede content, de gestructureerde content die je in allerlei manieren kunt aanbieden, dat het veel belangrijker is dan een of andere feature in een CMS. En dat is, we moeten ophouden met het verkopen van features voor developers en features voor editors. We moeten ons bezighouden met het resultaat. Het resultaat, daar gaat het om. Het moet goed zijn. Ja. En de huidige CMS'en die geven geen. Die doen het niet. Nee, het is grappig. Ik heb als softwarearchitect ik me al een tijdje bezig gehouden met CMS'en. En het lijkt erop, je hebt ongeveer drie componenten die in een CMS zou moeten werken. De een is mooie websites presenteren eigenlijk, met componentjes en weet ik veel wat. Dus dat de website mooi is. Redactionele stuk. Dat de redactie mooi mee om kan gaan. Overigens
het voorkantstuk, dat is ook search, dat dat ook vlot is. En de laatste is dat developers er mooie dingen mee kunnen maken. Dus dat die helemaal de vrijheid hebben om de website zo te maken dat het gewoon goed functioneert. Ja. En je hebt altijd dat een van die drie poten waar een CMS op rust, dat die net niet goed is uitgewerkt. He, dus dat er één poot is dat er iemand bedacht van, oké, we gaan een website maken die enorm snel kan searchen en een mooie website kan neerzetten. Maar het redactionele proces is absoluut afschuwelijk. Ja. He, dus dat er weet ik wat, te veel goedkeuring is of dat juist niet. Te weinig rechten. Te weinig rechten, inderdaad. Oh, dat is afschuwelijk. Dat je geen plaatjes mag uploaden. Of dat je geen spamcomments mag verwijderen, had ik vandaag. Oh, dat is een leuke, inderdaad. Ja. Zeker als je baas in je oor loopt te schreeuwen van, ik wil nu die troll van de website. Dus, maar dus daar is zeker nog wat te winnen. We merken dat, ja, dat die feature riders, waar een heleboel mensen dus last van hebben, ja, dat we daar een beetje af van moeten hebben. Ja, dat zie je inderdaad. Daar hebben CMS'en last van. Meer features. Ja, nou ja, dat verkoopt, nieuwe... hè, dat verkoopt. Hè. De mensen die en niks, de mensen met de zak met geld, ja, die willen zien ze van, oké, nog sneller, nog beter, nog meer controle over je redactie. Ja. En dat soort zaken. En heel vaak is het niet eens nodig. Nee. Heel vaak is het gewoon... Sterker nog, volgens mij kan heel vaak met een veel kleine CMS, ja, kan er ook al... Ja. Nee, meestal moet je ook gewoon eerst focussen op de content. Ja. Een heleboel bedrijven die hebben dan een mooie website gekregen. En hij functioneert misschien ook wel oké. Maar hetgeen wat ze maken, dat lijkt nergens op. Nee. Dus dan falen ze alsnog. Dan falen ze in het laatste eindje, in de eindsprint. Ze struikelen voor de finish. Ja. Nou, dit wordt een hele mooie vorm. We zijn toch geen obscene vorm op de landkaart aan het rijden, of wel? Ja, dat gaan we wel proberen. Ja, die gaan we nog... hoe heet dat nou? Volgens mij heet dat Dicks on Maps. Die link zoeken we op. Ja, die zetten we er wel bij. Echt een briljante site is dat. Daarin kan je dus gaan... Ik geloof dat je een wandeling moet maken. Dat is de opdracht. Je moet wandelen door een stad. En dan moet je op zo'n manier rondlopen dat jouw... de route die je aflegt, dat die de vorm van een lul heeft. Dat is prachtig. Je hebt trouwens ook wat gezinsvriendelijkere versies waar je een gezichtje maakt. Of, ja, tuurlijk. Of een leuk kinderfietsje of zo, ja, weet ik veel. Nou ja, we zullen zien welke vorm wij gereden hebben. Ja, ik denk aan dat, het rijden zijn. Ik denk dat het een soort een rare donut wordt met een deuk erin of zo. Ja. Nou, we hebben in elk geval het probleem van vorige keer opgelost. We hebben een hele waslijst met onderwerpen. Dus die raakt gelukkig voorlopig niet op. Ja. Zal ik nog eens... Ik ga heel even... Over televisie hebben. Ja. Ik weet dat je er geen verstand van denkt te hebben. Maar er is in elk geval... Er is nog steeds iets mis. Sinds de uitvinding van de televisie... is er een probleem met het selecteren van je media. De televisie is een lean-back medium. Dus mensen die zitten gewoon op een gat... en die staren een beetje naar die buis. Maar er is nu zoveel content. Er zijn bizar veel kanalen... En het selecteren van dat ding wat je altijd al hebt willen zien, dat wordt steeds moeilijker. Want er is gewoon heel erg veel. En nu heb je dus afstandsbedieningen waar je heel erg snel kan zappen. Bijvoorbeeld door alle zenders. En dat je misschien per ongeluk iets tegenkomt. Of dat je het kan programmeren, dat je het kan opnemen of wat ook. Maar er zijn veel betere manieren om dat te doen. En wat je nu ziet is dus dat je een mediacentrum hebt. Of deze een doos krijgt van UPC of van Ziggo. En die projecteert dan het menu op het scherm. En met die afstandsbediening ga je dan pijltje, pijltje, pijltje naar het juiste tijdslot. En dan zeg je, die wil ik opnemen of die wil ik kijken of weet ik veel wat. En dat gaat, het duurt langzaam of duurt heel erg lang. Is heel erg onvriendelijk in de gebruik. Want je bent, het apparaat is langzaam, maar je bent ook uren bezig om door die navigatie heen te gaan. Dus het is allemaal suboptimaal.
Oké, wat hebben ze dus nu verzonnen? Hey, we hebben eigenlijk een mobiele telefoon of we hebben een iPad. Dat is eigenlijk een perfecte interface om te interacteren. Dus natuurlijk komen er allemaal programma's naar voren, zo vloem, vloem, vloem. Die dus een afstandsbediening nadoen. Ja. Want dat is veel makkelijker als de bediening. Dus je ziet dus op je iPad zie je letterlijk de afstandsbediening die jij hebt, zie je geprojecteerd op je scherm. Veel. Ja. Enorme veel. Oh, maar echt, afstandsbedieningen zijn ook echt, dat zijn echt de gruwelijkste dingen. Die zijn zo slecht ontworpen. Die... Nou ja, ze zijn ontworpen voor 3 zenders. Maar het is ook, het is grappig om te zien dat mijn dochtertje van 3, vanaf dat ze dingen kon aanraken, snapte ze de iPhone. Daar kon ze mee overweg. Ja. Maar nu nog, en ze bedient van alles, hè, allemaal apparaten, die bedient ze gewoon. Behalve de tv en de dvd-speler. Die weigert, ze wil wel het knopje, of de dvd-speler openmaken, doet ze wel. Dvd'tje erin stoppen, doet ze ook. Ah, oké. Okay. Maar ze weigert de afstandsbedieningen te gebruiken. Ja. En terecht, die zijn zo ontzettend ingewikkeld. Ook mijn ouders komen vaak oppassen. Vaak, elke week. En die heb ik al. En moet ik elke week moet ik ze weer uitleggen hoe de tv werkt en hoe je een dvd aankrijgt. Ja. Dat is zo bij mij is het al helemaal een drama. Maar het hoeft helemaal niet te zijn, hè? Want die iPad, die moet je niet gebruiken als afstandsbediening, die moet je gebruiken als media selector. Dus gebruik je handen om door enorme lijsten te gaan met programma's die mogelijk in de toekomst of in het verleden zijn gebeurd. Je kan er ook op zoeken met dat virtuele keyboard. En als je hetgeen hebt gevonden wat je wil, want er zijn zat mogelijkheden om dat ook visueel weer te geven, dan zeg je, doe maar die. Ja. Vloenk, het verschijnt op je scherm. Dus het beeldscherm, dat is een mediaprojector. Daarin komt uiteindelijk de video. Maar het selecteren en het browsen door wat er allemaal is en komt, dat moet je op die iPad doen. Ja, nou, dat alleen heeft, niemand doet dat. Ja, Apple TV heeft dat. Nou ja, nee, niet. Want een interface is nog steeds met een klein witte topje wat je erbij krijgt, toch? Of niet? Die afstandsbediening. Ja, maar je kan dus ook vanaf je iPad of je of je iPhone het ding bedienen. Ja. En dan heb je iets handigere, ook niet 100% handig, maar iets handigere interface. Ja, maar ik bedoel, voordat dat beklijft bij apparaten als een televisie, want je moet nog steeds die televisie aanzetten en dan het juiste kanaal selecteren. Ja. En oh jongens, dat is echt... jongens, dat is zo onnodig ingewikkeld. Maar goed. Apple schijnt bezig te zijn met iets. Ja, er werd gehint in het boek van de biografie van Steve Jobs. Dat hij nu toch wel had uitgevonden hoe het zou moeten. En sommigen die zeggen van, hij is er technisch achter. En andere mensen die zeggen, hij heeft eindelijk een businessmodel gevonden die past bij het laten zien van alle content op de Apple TV. En natuurlijk zijn de gadgeteers die zeggen allemaal van, oh gaaf, dan heb ik een mooi, sleek, super gestijlde televisie. Maar om in alle eerlijkheid, ik denk dat het businessmodel, dat hij daarachter is. Ja. Dus dat hij gewoon een manier heeft gevonden om alle mediakanalen flinke, hoe noem je dat, strop te geven. Zodat ze gewoon doen wat hij wilt, vanuit het graf. Dat is eigenlijk wat we allemaal willen. Nou nee, als je het ook bent, kan er niet zoveel meer schelen. Nee, inderdaad. Maar ja, tof. Dus dat moet gebouwd worden. De enige reden dat ik dit zeg is, op een of andere manier zodra ik iets publiceer of zodra ik iets zeg of vertel aan andere mensen, ongeveer 2-3 maanden daarna bestaat het plotseling. Dus in alle hoop heb ik nu dat de perfecte afstandsbediening op dit moment gebouwd wordt. Zodra die meneer ons voorlaat. Oh nee, wacht, ik al van rechts. We hebben in elk geval een mooie krul achter ons. Ja, we hebben nog een extra rondje rijden we nu. Op zoek naar een parkeerplek.
Maar jij hebt alleen dus de Apple TV als laatste item aan de televisie hangen. Nee, er zit ook nog een dvd-speler aan, omdat we hebben gewoon een heleboel dvd's voor de kleine. Ja. Maar die is niet echt meer, die wil eigenlijk alleen nog maar YouTube-filmpjes kijken. Ja. En dat kan ze ook lekker zelf, lekker handig is dat. Ja, precies. Met het kleine afstandsbediening. Ja, het werkt prima. Maar dat is ook zo lekker, want weet je, je kan gewoon niks misdoen op dat kleine afstandsbediening. Nee, dat is waar, maar ik het werkt gewoon supergoed. Ik vind die weg naar de content is zo lang. Wat wil je bekijken? Wil je films, series, muziek, audioboeken, konijntjes? Wat wil je zien? En dan selecteer je met dat knie, klik, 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 klik. En dan zit je onderaan, oh nee, ik wil eigenlijk toch die bovenste, want dat is niet de juiste keuze. En een klik en dan ben je er eindelijk. En dan zo, oké, welke soort? Begint het met een A? Zit er een min? Die selectie duurt veel te lang. Ja, maar goed, dat is één keer. Want je kan daarna. Je kan alles wat je getypt hebt, kan je opslaan. Ja, dat is waar. Zeg maar. Dus het valt uiteindelijk wel mee. Jongens, meisjes, we zijn er weer. Zo. Het was gezellig. Tot volgende week. Doei. Doei.